zaak, het regent verkeerd. Mooi glas. Hoi. Moest ik vertellen waarom dat de eerste best niet niks doet? Ik moet ook. Hey, ik had de hond net van niks op vakantie, daarom had ik mijn hond niks gedaan. Oh ja. Dat is het eerste wel. Nou, goeie zaak. We gaan weer verder. Doei. Oh. Doei. Je staat midden op de dik, hè? Weet je hem dat? Ja, dat mag je dus niet. Oh. Nee, staat er mooi op. Ja. Nou, mij alles, ja. Dit is de riksja. Dit is de riksja. Ja, van het niet lang. Ja. Ja. Goeie. Je wordt iets geheimzinnigs. Oh, heerlijk. Maar dan mocht dus net in een groepje werken. Best nog wat veel met, hè? Ja. Ja, maar ik nou, dat haal ik net. Had net. Nee. Zullen wij net in een groepje hebben? Dat is net Ik heb mijn samenwerken. eigen idee en we kunnen net samen. Ik geef een ruzie. Een eenling. Een eenling. Ja, nou, die maakt echt wel. Als die best maar doet. Dat doe ik altijd. Super. Nou, trok in, hè? Kijk nou, jongen. Doei. Gerard, wat gaat er nou? Krijgt mis op dat brommerke. Ik scherkel mensen. Benno, jongen. Nou, en ik net een beetje. Nee. Nee. Dat weet gewoon een dikke finale blunder. Ja, jongen, maar ik ben er van oor. Ja, oké. Nou, Ja, daar je het weer mis. ja. Nee, maar goed. Ik ben blij als de taai is in Ja. ieder geval. Nou, ik maak je even een draai op hier, maar dan gaan we verder. Ja, maar en dan vang ik dat correct op. Veel laatste zullen de eerste zijn, dus je beginnen morgen pas. Ja. Morgen ijzer wederdienende, ja. Oké. Ja. Nou, dan maak je morgen wedel. Bedankt. Ik zie niks ervan. Nou dan. Mag ik helpen? Ik denk, hier bent net goed werken. Oh, mooi hoor. Hast du hem weer? Ja, dat krijgt al uit. Ja. Ja, maar het is wel jammer als de rest er het al eruit wijst best. Nee, nee. Nou ja, als dan echt niks doet. Ja, dat klopt. Ben je hem te jaren een team? We hebben een team, ja. Een team. Oh, Zuidelijk. Ik ben er met z'n tweeën, we waren als met Was er 15 echt man. bij? nee, ik ben het zo'n teamplayer. Jammer. Ja, jammer. Ik ben helemaal net leuk in het team, ja. En dan wordt het te druk. Nou, rood. Succes, dood. Hou me achterste net.
Hebben jullie de put eruit? Hebben de put eruit? Ja, wij hebben er eruit. Mooi. Nou, dan hebben we de biergetuigd. Oh, nou, keurig. Ja. Hij filmde. Ja. Nee, we wisten er een film in hoor. Jawel. Ja. Ja, maar dit is voor het nageslag. Oh, ja, tuurlijk. Wat zie je dat je dat filmpje en dan denk je, oh ja, shit, dan heet het naar donker hier. Ja. Oh, en wie is het nog? Ja. Oh, daar is weer nog echt nog. Nee, dat hier is het. Hé, haal die nog krijgt de bedoeling mee. Oh, zie maar. Nee, maar dat is vrij handig, Jani. Mooi, hè? Was ik weer op een film dit hier? Dus die is er de vorige keer ook op. Nee, ik kom er toch niet af. Nee. Ik knip iedereen eruit, die knapper is het, ja. Ja. De filmsterren, ja? Hello. Hello, this is your captain speaking.
We staan op het punt om te vertrekken richting Dorpsfeest Oosterwijke. Het weer lijkt prima, zo'n 21 graden. De gemiddelde hoogte van het feestterrein is ongeveer 1 meter boven NP. En de verwachte terugkomsttijd is zondagmiddag 12:30. Hadden we net gehoord. Ik wens u namens de gehele cabinecrew een plezierige en fijne feestvlucht. Hier volgen we enkele veiligheidsinstructies. Hoort. Goedenavond dames en heren. Wij zijn blij dat u de Yesternight het dorpsfeest heeft geboekt. Voordat we vertrekken volgen hier nog enkele veiligheidsinstructies. In geval van lege glazen en ernstige dorst kunt u de blauw-witte lijnen volgen van de tent. Spring de tent niet uit, maar meld u bij de plan en volg de instructies op van het barpersoneel. Mocht de druk tijdens het feest plotseling wegvallen, geen probleem. Dit is juist de bedoeling deze dagen. Blijf vooral rustig en laat uw glas vullen aan de bar. Zorg ervoor dat u zelf te drinken heeft, maar vergeet ook niet uw buurman, buurvrouw links of rechts. Houd tijdens deze vlucht en het feest uw riem vast. Open deze alleen voor een sanitaire stop. In alle andere gevallen houdt u uw riem vast. Houd uw stoel gedurende de feestvlucht rechtop en gebruik het tafeltje voor u alleen om uw glas te plaatsen. Blijf gehydrateerd en neem af en toe een flinke slok. Bij ernstige geluidsoverlast door bands of sprekers verzoeken wij u om uw handen voor uw oren te plaatsen. Wij zullen tijdens het feest niet langdurig boven water vliegen. Dus het zwemvest kunt u vergeten. Aan de voorzijde van het podium vindt u de dansvloer. U bent tijdens de vlucht bevoegd de dansvloer te betreden en uw dansmoves te showen. Mocht u tijdens het feest andere vragen hebben, dan kunt u zich altijd wenden tot het cabinepersoneel. Bedankt voor uw aandacht en een plezierige feestvlucht toegewenst. Mike, een heel groot applaus voor de organisatie van deze openingsact, want dat is fantastisch. Ja, quizgebeuren. Even een pinhoevelvraag, dat je hem in de gaten houdt hoe de quiz werkt. Welke dag is het vandaag? Woensdag, donderdag, vrijdag of zaterdag? Kijk los. Het goede antwoord mag natuurlijk wezen. Antwoord B, donderdag. Dita, wil je eens erbij me komen? Want Dita, kijk eens naar het scherm. Deze superronde die heet de Dita-ronde. Ja. Ja, je kan erachter zwaaien, maar goed. Hey Dita, de reden waarom wij deze ronde gaan spelen is omdat er met jou tijdens dit feest wat bijzonders aan de hand is. Iets positiefs. Jij zit al 20 jaar in het bestuur, want dat is dan als goed op het dorp zo lang, hè, wat het organiseert. Ja. Maar jij gaat ermee stoppen. Ja, en dat vinden we allemaal wel heel jammer, heb ik begrepen. Hebben we een enquête over gehouden, ja, zie je. Maar we snappen het ook. 20 jaar, dat verdient toch een groot applaus. Als je 20 jaar in het bestuur zit. Oh, kijk eens! Samen vanuit u! Dat is mooi!
Nou, dat vind ik mooi. De volgende vraag. Kunnen er meerdere antwoorden goed zijn? Als je de juiste combinatie hebt, alleen dan krijg je de punten. Dus let goed op. Welke functie vervult Dita Holverda op dit moment in het dorpsblad? Doe ik niet mee. En er zijn 17 teams die het goed hebben. Want Dita, als ik goed ben geïnformeerd, dan doe jij een dubbelfunctie op dit moment. Ben jij secretaris en penningmeester. Dus B en C waren de goede antwoorden. Dan de laatste vraag. En ook bij die laatste vraag kunnen er meerdere antwoorden goed zijn. En dat is deze. Hoe wordt Dita door haar man Benno genoemd? Is het A, de regering, B, de baas of C, de directeur? Tijd loopt nu. Het schijnt dat jouw man nogal een vlogger is. Dus ik ga even naar jouw man toe. Leuk voor de beelden ook toevallig. Want ja, er is er één iemand die het goede antwoord weet. Benno, Ja. wat is de juiste combinatie volgens jou? Nou, er kan maar één antwoord goed zijn, dat is de regering. Dat bepaalt alles. Ik heb wat anders staan. Ja, dat is fout. Wij hebben jouw vlogs nagekeken en jij roept het alle drie tegen haar. Ja, we hebben het nagekeken, alle drie. Zij roept het dus de regering, de baas en de directeur. Ik keur hem goed. En jij keurt hem goed. Goh. Maar ik dan heel dit cadeautje en daarna nog een cadeautje. Ik wil heel graag, want wij willen heel graag een strijdkamer naar die nemen, dat is net helemaal slagen bij de gemeente. Dit komt een beetje in de buurt. Ik gewoon even aan, het fietsje was er even uitpakken. En dan hebben we echt nog even een act. Die moet ik even door. Een strijdnaambordje dit er bereikt. Maar dan hebben we nog eens. We gaan natuurlijk even oefenen bij de Hieberingdek. Bloed, zweet en tranen erin zetten. Nou hebben we een nummer uitgezocht, een muzikaal nummer. En dan hebben we de tekst even van ons gezet. Marcel die had echt een zittende stem. Van hoe maakt het nou? En doe ik in het Fries of doe ik in het Nederlands. Het is echt heel moeilijk om van een bekend nummer en dan een andere tekst op te bedenken. Maar we hebben het toch. Ik wil graag, ik zet hem in. Je kent het nummer Alleer. Zong het mij uit volle barst. En het heet Dita bedankt. Dita bedankt. Dita bedankt. Dita, Dita, Dita bedankt. Dita bedankt. Dita bedankt. Dita, Dita, Dita bedankt. Dita bedankt. Dan zit er nog in de vlog, denk ik, hè? We zitten er nou in. Ja. Heeft u nou een nieuwtje gekost? Ja. Nou. Sally Corbett is counterfeit. She says, I know how to help. Get over us. She said, no, Alice is gone. Dat zei je nog steeds. You have been waiting for 24 years. And the big limousine disappeared. Komt erin. Don't know why she's leaving, where she's gotta go. Yes, she's got a reason, but I just don't wanna know. 24 years I've been living next door to Alice. Alice! Who the fuck is Alice? 24 years just waiting for a chance. Tell her how I feel and maybe get a second chance. Got to get used to not living next door to Alice. I got to get used to
my life. This is my music. So fuck you. Ze hebben een papier erbij nog. Ja, succes joh.
Het is ook onvoorstelbaar en ik ben lekker weer een huis worden, maar ik ben van de jury. Hoe kunnen we erachter naar geen 1000 man en zij het op een dik zetten? Alle drie hier. Dat is ongelooflijk. Deze jury die kwam uit Drenthe, het is familie van Enna, een kameraad. En die dachten, we moeten even wat wijn zuren. Nou ja, dat geeft wel even lang. Maar ze zijn perplex, hè? Kun je er wat over vertellen? Ze waren gisteravond zijn ze hier gekomen en ze zijn samen met Willem een rondje door het dorp gegaan. En ze waren echt helemaal onder de indruk van wat er allemaal stond. Ze hebben daarna nog 2 minuten zitten vergaderen. Wij hebben 2 uur naar geluisterd nadat het hier al afgelopen was. En vanmorgen waren ze landen per post. Er zijn 28 wijn in de opjoeging. En het koers is erop dat hier een hele feest brengen. En we gaan van alles jongen. De greens, kikkers, paardeentjes, koeien, Willem-Alexander, Maxima, neem het maar op. Dus daar komt nog even in. We gaan een uur naar de prijzen brengen. En we beginnen even met de buurt. De buurt die de tweede prijs won had, is Fietsen erin van de Aartuin. De tweede prijs van de buurt. Die thema lucht, de Born hier. Dan de nummer 1 van de buurt. Waar zou dat werden? De wijn die moet erbij staan, dan klapt de heel net. Bij de horizon eindigt, begint het avontuur. Dan loopt ze horen naar de dobber. Net de eerste prijs. Wordt wezen. Ik begin onderhoor met de eervolle vermelding. Het is een prachtige morning. Hij moest even op sleeptouw. Dat qua originaliteit helemaal fantastisch. Nummer 36, de bierfles van Johan Diktra. Dan gaan we naar de publieksprijs. Bij sommige stemrondes, dan is het heel spannend. Dan laat ze het wel keer tellen, of 3 keer tellen. Dat die in dit geval net zat. Deze stut er echt met kop en schouders bovenuit. Had alle berichtjes die erop. Nummer 14, het anti-biervoertuig. Nou gaan we naar de laatste 4 prijzen. Hier onderaan. Prijs 4. Nummer 11, DJ. En de nummer 4 is de Flying Dutchman. Ik heb hem heel in de boven. Dan gaan we naar de nummer 3. Nummer 3, ik ga het eigenlijk al verklappen. Prijs 3 in de nummer 3. Après-ski ter land, ter sneeuw en in de lucht. Mooie details, een sneeuwkanon, skilift, alles wat er nog. Dan gaan wij naar de nummer 12. De nummer 12. Ze kennen een paar keer heen al. Nummer 14, amfibiervoertuig. 2 prijzen, dat is heel jong. En dan is het hier. Waar gaat van het dwarfvlees 2024 de eerste prijs voor de wijn? Waar zou dat werden? Trekken is geen ongeluksgetal. Led Zeppelin. Alle prijswinnaars gefeliciteerd.
Medji.
Ja. Welkom. Ja, dit is toch een beetje de afsluiting van ons mooie dorpsfeest. Als ik een beetje terugkijk en hier links en rechts met mensen even gesproken heb, dan kun je zeggen dat het wel een heel geslaagd feest is geweest. Prachtig weer natuurlijk en ja, alles is gewoon hartstikke goed en mooi verlopen. De eerste vraag. Wat is het kleinste land van de wereld? Rood. Is dat Vaticaanstad? Blauw is dat Monaco. En groen is dat San Marino. Maar het is Vaticaanstad.
Niet jullie, maar ik wacht nu op een wonder. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met jullie allemaal. Kom op. Ik ben hem iets praktisch insteld. Als je wat organiseren, dan moet je praktisch wijzen, maar moet over brandstof blussen en oplossen. Ik moet even niet één keer oplossen, een keertje nog een vraag of Lucie. Zou God nog in ons geloven? Dan gaan we het even horen. En wij weten hier niet van op. Wat wij zongen, hele mooie dingen. En dat had de meisje met meer stip. Verbinding, verbond, met elkaar, willen gaan en om elkaar denken. Dus wij denken echt van op. Dat is even ter onvulling verkeerd. Misschien kinderen nog maar. Maar van alles komt een einde. Net komt dit feest. Dat is jammer. Maar het is zo. Toen is die begonnen. En mooie aantrap gewoon in de tent. En wij zijn van mening dat de rest hartstikke mooi voor ons is. Diverse dingen hebben we die in. Spultjes. We hebben prachtig mooi waar. Dat wil ik een dikke zien. Die wil ik alvast even bedanken. Maar dit direct weer even een bedankrondje. Wij willen Jim allereerst bedanken, het dorp. Wat je al je zin laten gaan, dat dit misschien wel vaker zijn. Maar nog een keer, de versierde wijn, de buurtversiering. Het feest, het willen hebben. Het wie dikke top. Maar dat is aan Jim te danken. Uiteraard, er ben pruttige dingen vanzelfsprekend, zo liep het, maar dat is net. Hoen van Kam mee bedanken. En de catering. De mensen die vrees even niet kunnen doen, die hebben bijna ook iets even moeilijker. Daar moet ik 2 keer voor praten. Maar er zijn mensen die nemen opnames, nemen foto's. Is Jeanette en Lina, Benno en nog meer. Ze rennen overal tussen vrouwen, je merken ze net, maar ze zijn er wel. Applaus. Ik wil het thema even bedanken. En dan denk ik toch even over het thema, talenten zijn in de lucht. Talent, we kunnen op elkaar bouwen. Ik hoop je bouwen, vind ik fantastisch. Daar ben je allemaal voor nodig. Ter zee, soms dan dobber je mooi lekker op het wetter. Dan kun je het even over ijsje. En dan komen de plannen. En dan komt de storm. En dan is het alle hands aan dek. Haar weg dingen. Haar weg waar hoe leeft. Heel knap. Dan gaan we in de lucht. Als ik daar bedenken. We houden alle ballen in de lucht. Meisje en allen. Jim, dank. Maar er is natuurlijk ook nog een 11e man voor deze cheese. Cheese, wat is dat nou? Van deze zingen, ik wil ook worden. Die 11e man die wil daar even extra benemen, dat is Sjerk Faber. Die gaat meerdere keren optreden. En hier ben ik bands die treden op, maar die ga ik al je roodies. Die band die gaat de hoes en die roodies die ben je had dat een 8 uur. Dat is al je luxe. Sjerk had het net. Hij drukt in de correcte microfoon op schouder. Ik ben zo wel ik al vergeten. Ik denk, ja, laat ik nou niet zijn worden. Maar heel onbesproken, hij doet het gewoon. Hij is er altijd op de achtergrond. Hij zit nog even in het hoekje. Hij is er altijd, meerdere keren optreden nogmaals. Een hartelijk applaus. Wij hebben graag die in. En het allerbeste woord wat in is opkomt, dat is toch grutst. Wij zijn echt tieren grutst. En daar doen we het eigenlijk ook een beetje voor. Allen bedankt.
beste mensen. Klaas is grut. Maar hoe grut binnen wij? We kunnen het applaus voor jaren. We kunnen eigenlijk de hele media wel applaudisseren. Maar wat deze meisje presteert had, dat is van een hogere orde. Dat is werkelijk weer. Ik bedoel, wij zijn al zo grut dat wij hem bedanken maaien. Dat wij zeggen maaien hoe fantastisch dit feest weer. Ze hebben ons hierheen vliegen. Ze hebben van alles, ze ons onbeen. En wij maken daar gebruik van al, nou ja, is net gewoon. Want ik zit hier te vertellen. Als wij ontboeken binnen van of de wintersport of de zomervakantie, dan moet zij de bands opboeken. En dat is 4, dat is misschien wel horen Lili, dan moet ze brainstormen. Wat zullen wij? Wat zullen wij dan aan het thema? Al die soort dingen, dat moet ook nagetocht worden. En als wij op de bank zitten, Netflix, nou weet ik wat, dan banen bij iemand een aaltje de koolruutjes. En daar zit het team weer. Ja, werkelijk weer. Dat ik dan de 100 leert en dacht, nou ik mag op bed. Dan maar dan een schrikken. Werkelijk weer. De ruiten min beslaan. Maar het is gewoon al je goed komt. Want ik zal je hem zeggen, deze mensen steken nou op karakter. Want je bent brak, je viel of ga je heel mogelijk zeggen, maar dan in dit geval al het bier wat er hier, dat je dat het voorheen jaren had. Maar zij had presteerd, zij had dingen. En dit is het laatste eindje, ze persen alles er nog uit. En wij vinden gewoon dat wij tegen dankzij ze maken om dit gouden team. Wat ze klaar zijn, ze weer altijd van elkaar. Een druk applaus. Jongens, wij zijn grutskop dit. En ik zou zeggen, daar komen de bloemen. Want dit zijn natuurlijk toppers, maar wat dacht je wat er bij hun thuis zit? Ik vind even, want ik bedoel maar, men komt en men gaat, men krijgt een natje en een droogje als je thuis bent. Er zijn al jonge gezinnen bij, waar vrouw of man toch even alles draaiende houden moet. En ik vind dat mij die wel even nemen, want zonder deze toppers, daar staan ook toppers achter. Dus daar moet ik even een applaus voor. Hallo, this is your captain speaking. De gemiddelde hoogte van het feestterrein is ongeveer 1 meter boven NP. En de verwachte terugkomsttijd is zondagmiddag 12:30. Bedankt voor uw aandacht en een plezierige feestvlucht toegewenst. De hoofdstad is dan A, de Balearen, B, de Orkney Islands, C, de